Hallo, is mis Abigail. Sin presio ha mi genu toshach toshach hier na Nollaig aan en style. Is kimmerly chef heen en leeg. En nu ha mi dollige gele na Tost Abhocàdo le Marag Dhubh. Hij het goed blaste is giroch en rid jarst some parties en me. Ha avocados lang geir fallen. Is bidenie graag is superfood aan een Marag Dhubh, maar sin die gore jierig du. Zo'n toast ik in je gele ha mi dol de jarig en art baguette aan een sluisig en tanne giroch koltochrishin. Is heet een treaking. Ha mi sé klekkig baguette sourdough. Giroch orkel na blassen sourdough a kwart ruimse. Ha mi cheskig een aving met ha. Is ha een giorig mi een aving snok is che. Camino toast sacking crispy. Cremianish ridbak alde muntne slice knacking. Bhiodh tu imach lechgut kujoch. Agus ridbak saling. She short jet base glevar som canapé semi. He jet anish shechen en aving gemiat bria agus down. At sa hanna tost vak am aanse aving ha mi dolle woeligig en avocado. Ha mi dolle glekkig en ninja soorietje ha short som garrig na avocados. Eis ha gaianu go furustigo. Eis giroch klekke mi hieshin giroch som beulig arpen en kno. Eis ik amach giroch mersin. Ha sin forsen nog een nu hanna avocados aking ule gema bria kwad. Ha sin giroch maar magic. Ook van de avocados zo goed ripe had goed verder te gaan maken als een graag. Pronem in de avocados akem, cremi ritbak pieper op, agus saling, lush Spaan baguette akem, mersin, bacon garlic. Agus onion. Ach goed, die wordt ze meer gerische ha korte doet maar paprika no spice me. Ha mi hintel goed bak alle chilli. Koelerische avocado akam giro orkel mi giuri preppe varok. Ach bi blas machin van een Marag Dhubh kujoch. Ha fallig snokke chin van een avocado inish. Ga tuk shit fat se mi so no ha we verok sonne caraidean ak de hintje michel che bit gemal do a haune geri gele. She tip vaka ha show ma ha gianni show run naum a vi kur su lemon dis an avocado akav. A stati show an avocado all down. Mi fiking pip no gas, would you nog come mi ma laugh muloch show. Som gefa mi grèim na pips geleer. Could you ver su en lemon blas gema fresh ar an avocado aking. Mes kich mi stach na su lemon is hishin kimmer vis shine kwad. Ha sinne kwad gleva is aan een jo unies na mi dolle gain en hostak me mag as een aving. Maar hier han de toast wat ik in snok agus down is kurimiat een reisje raking. Get ich mi ritbak avocado gach piece. Han da oan je stiro goed bria is mis munniger, maar wat mi hinek party se shorts met de weer mi giuri. Or hij had gemas nog eens etrum kitjoch. Han de toast bak akem jisheler son runak en recipe show is shin in Marag Dhubh akem. Ham hier show a frieg is a fronig is kurimi giroch ritbak muloch gach piece. Ver show blas snok muloch een avocado aking or ha blas gemas spies rietje a chin van een Marag Dhubh is a shin dol los een avocado gleva. Ham mi toilet session. Is giroch son een wie ritbak extra ha mi dolle walnuts, giroch woelig, giroch mersin. Ha sinne kur da alle richting hanapé aking is had de kwad glevri aan een weg se koju. She show recipe vies mi curry gele uurdestjai uur or gala go verste is go blaste. Brakast lo no canapés
béimi sib seo éaching.